Rick, dat had ik eerlijk gezegd niet verwacht. Wat, dat ik nog thuis... Dat jij bij die auto zou passen. Hoezo? Nou, ik vind het meer iets voor een bepaalde generatie. Ja, snap ik. De generatie van de Blues Brothers film en zo. En, Heb je die gezien? Ja, nee, dat niet, maar Niet? ik ken de film. Oh, je kent de film. Ja, ja. Dit is toch niet de auto waarmee jij ook boodschappen gaat doen, of wel? Voor nu nog wel. Echt waar? Ja. Ik wil wel iets goedkopers voor erbij, maar voor nu rijd ik er dagelijks mee. Ja. Heb je hem zo gekocht? Grotendeels, ja. Ik heb eigenlijk alles in de binnenkant qua elektronica zelf gedaan. Maar toen ik hem heb gekocht, stickers zaten erop en een lamp zat erop en die kon aan en uit. En dat was het. Dus, Maar wat heb je allemaal aan elektronica gedaan dan? Heb je de principe- sleutel bij je, toevallig? Ik heb de sleutel bij me, ja. Jullie mogen bij eens binnen kijken. Ja, geweldig man. Het is toch Kijk, daar in het midden, dat is alle bedieningen voor alle verlichting en sirene en cetera zit er allemaal in. Voorheen, toen ik hem heb gekocht, zat er een aan-uitknop in voor die lamp en dat was het, zeg maar. Maar er zitten heel veel functies op en extra lampen heb ik erbij gezet, et cetera. Wat heb je toegevoegd aan functies? Vertel eens. Want er zit een Ehm, enorme console inderdaad in het, Ja, in het ja. midden. In principe, zo'n lamp heeft in Amerika gebruiken ze het ook om verkeer te begeleiden, zeg maar. Ja. En dan kan dat ding naar links wijzen of naar rechts of links en rechts tegelijk. En allemaal verschillende lampen zitten erop. Ja, in die grill zaten voorheen geen lampen, dat zit er nu wel bij. En hier in de verlichting, zeg maar, zitten ook allemaal flikkers. Echt geweldig. En die bermlamp, doet hij het ook? Ja, ja. Oh, te gek. In principe is hij helemaal functioneel. Ja, dat is niet zoals die origineel echt is geweest helemaal, zeg maar. Maar de kunst is om dat allemaal een keer bij elkaar te vinden. Is het een originele Het is wel een politieauto geweest. copcar geweest? Ja, ja. In Palm Springs ook? Ja. Wauw. Hoe komt die auto dan uiteindelijk hier terecht? Deze stond al in Eindhoven te koop. Ja, ik heb altijd zo'n auto gewild. En deze stond in Eindhoven te koop. Zoals die er eigenlijk bij staat, ex-elektronica dan. En ik was op zoek naar een andere auto. En ik dacht, wat ga ik dan kopen? Ja, en toen kwam deze echt op mijn pad. En toen dacht ik, ja, nu is de kans om dat nog een keer te kunnen rijden, zeg maar. En waarom wilde je dit zo graag? Vette auto. Ja? En ik doe er vrijwilligerswerk mee. Dus voor kinderen die ziek zijn. En Oh, dat doen we met een hele groep met deze auto's. wat gaaf. Ja. Dus dat is wat ik daar ook mee doe, zeg maar. Waar komt dat vandaan? Je bent nog een jonge gast. Ja. En dan denk je zo ook aan andere mensen die het misschien even niet zo goed hebben in het leven. Ja. Waar komt dat vandaan? Geen idee. Dat zit gewoon in me, denk ik. Ja. Dat is gewoon, dat vind ik leuk om te doen. En je maakt de anderen ook blij mee. Dus ja, dat is natuurlijk iets leuks om te doen. En die vrijwilligersklussen, waar is dat dan? Zoal? Wij zitten met onze stichting door heel het land. Ja, ik ben de enige hier in Limburg. Maar ik ben gewoon afgelopen weekend ook in Eindhoven geweest. Hadden we hoogvliegersdagen. Dus dan gaan die kinderen uiteindelijk zelf met een vliegtuig vliegen. Wauw. En wij brengen ze dan daarheen samen met vrachtwagens, politie, weet ik veel wat allemaal. En dat zijn dan kinderen die ziek zijn? Of, Ja. Maar zijn dat ook kinderen die bijvoorbeeld een laatste wens hebben of zo? Die hebben we ook. We hebben altijd in Amsterdam, ieder jaar hebben we een heel groot evenement. Dat is met 500 auto's. En dan kunnen die kinderen uiteindelijk naar Artis. En die worden gebracht met politie, brandweer, dit, dat, zo. Maar er zijn ook sommigen die hebben een kind in de auto. Wat de laatste keer is dat die zoiets kunnen doen. Oh. Is dat niet heftig dan voor jou ook? Ja, daar moet je niet te veel bij stilstaan altijd. En als je zo'n iemand in de auto hebt, dan vraag je ook niet heen, zeg maar. Alleen maar lol maken. Ja, Ja. je weet van tevoren wel wat iemand heeft als je die... Je hebt wel wat voorinformatie. Ja, krijg je vanuit de organisatie van het evenement. Ja, en die kinderen die willen dan natuurlijk alleen maar sirene aan, Ja, lampjes ja. en... Ja, ik heb hier nog een... even kijken. Een filmpje? Ja. Kijk, dit was ook afgelopen... Och, wat leuk. wanneer was het? In december. Blue Light Ride heet dat. Ja? Dit was dan bij Toverland.
En Oh ja, ik herken de ingang. Ja, en dit meisje kon daar niet erbij zijn, die Eva. Die zou eigenlijk met een auto meerijden. En toen hebben we met alle hulpverleners hebben we haar naam gemaakt, zeg maar. Man, Maar we hebben ook... echt er kippenvel van. En iemand had een drone bij zich en die heeft... Ja. Even kijken hoor. Has ze het kunnen vangen? Ja, weet ik niet. Dat we 12 had. Nee. Ja, ik zoek even get erbij. Oh, we kunnen ook klaprood. Ja, dat moet ook. Kijk, dat is dan onze hele groep. Ja, niet allemaal bij elkaar, maar Besticht dat voorop? Oh Nee, nee, ik ben dat de- is een andere lamp, zie ik. ik ben achter die bus kom ik. Maar nou zie ik ook wat die stichting... Dat zien allemaal Allemaal kopkaars. Amerikanen, ja. En dan zie je nog lui die hebben een motor. Oh, wacht, en dan nog een... ja, nee, dit is eigenlijk dat is niks, hè. Dat is een nee, neppe. Zodat hij dat is een neppe. Zodat hij de open en de slotrijder bij, zeg maar. Want er is altijd onder politiebegeleiding. Dat het toch over een openbare weg is. En we mogen niet zomaar met onze eigen lampen... Maar dan heb je goede connecties met de ja, politie. we hebben daar ook een hele ontheffing voor. Dat Ja, is van de staat. Ik zoog het. En dat is, die ontheffing is dan voor onder evenemententijd, zeg maar. Want ik koos hem al niet plaatsen. Ik dacht van, huh? Daar krijg je toch geen ontheffing voor? Maar nou snap ik het. En Dat... met die stichting hebben ze die ontheffing. Als ze een evenement hebben. Oh. En als ze dan... ik heb straks bijvoorbeeld een gala en dan regelt ze dat gewoon met de dienstdoende wijkagent. Zij is gewoon, rij dan met de blauwe lampen door die straat heen, is dat oké. En dat vinden ze allemaal even leuk. Zit er ook een beetje een leuk geluid in Ja, de ja, auto? ja. Ja? Heb je er nog iets aan gedaan? Nee, ja, ik heb die sirene, de bovenste kast, heb ik gekocht op Marktplaats. Ja? Dat is ook een origineel Amerikaanse kast. Nee, maar ik bedoel in de motor. Als ze Oh, zo. als ze Nee, gas nee, geeft, nee. dan nee. Verder niet. Dat is een 8-cilinder, maar ja, het klinkt niet als een 8-cilinder. Want die auto's moesten natuurlijk altijd stil zijn. Er is een gastank in. We zien het. Daarom wil ik echt goedkoper auto. Ik pak af en toe de auto van mam, dat is zwarte. Maar Oh, de woensdag toes. ja. Oh. Ja, dat maakt het allemaal een beetje meer behapbaar, hè? Ja. Kijk, ik ben hoes ook de hypotheek van het aanvlossen nog niet. Maar ik wil wel gewoon een autootje voor erbij. Ook gewoon dagelijks in rijden. Ik werk hier om de hoek. Dus ik kan net zo goed met de fiets gaan. In principe. Goh. Dus En ja, wat hij ze heeft voor? een Seat Ibiza Cupra. Ah, Dat is heel erg anders. Ja, ja. Eigenlijk een formaatje Polo, zeg maar. ja. En dat was ook een opvallende auto. Maar dat vindt iedereen leuk. En de andere auto Ja, maar vond de als- jongere generatie leuk. Als ik met die kinderen ga rijden ik neem aan dat ze allemaal enthousiast zijn. Mm. Dat is toch, Ze zijn allemaal nerveus op het begin, maar dan dat is zo over. dat is toch onbetaalbaar, was ze door voor terugkries. Eigenlijk wel, ja. Eigenlijk wel. Wie oud best ik? 24. Ik vind het zo knap. Ik heb deze auto nu 2 jaar. Ik doe net ook al 2 jaar. Dus ja, ik ben op mijn 23ste ben ik ermee begonnen. Ja, maar ik vind het zo knap dat een jong van 24 zoiets duidt. En dat ook weet waarom het dat duidt. Mm. Ja, andere mensen een plezier te doen. Mensen die wel een verzetje kunnen gebruiken. Ja, Omdat het leven even wat minder leuk is. Of misschien wel totaal kloten is. En dan kom je sticht met de politiewagen en dan... het is ook, als ze zo'n ding gaat duisteren, zus hoe, ja, iedereen klaagt altijd over alles, maar als ze zo gaat duisteren, dan weet ze eigenlijk dat het nog helemaal niet zo slecht is. Nee. Het kan altijd slechter. Ja. Er zijn kinderen die hebben een spierziekte, die houden bijvoorbeeld vorig jaar in de auto. Dat kinderen dus ook niet te goed praten. Ja, dan probeer er maar eens een gesprek met te voeren op een normale manier. Ja. En dan zus ze van, ja, eigenlijk hebben we het allemaal zo slecht nog niet. Ja, en soms kunnen ze ook gewoon net zo goed stilzien. Ja. Stille genieters. Die hebben we ook nog in de auto. Wat te bezuren. Wat qua sirene of? Ja, de sirene kan wel aan, maar de lampen mogen niet aan. Want er zitten regels aan. Oké, moet ik mijn oren dicht halen? Als ze niet ervoor zijn, ze niet. Oké.
Oké. Zodat de buren paniek hebben. Ja. Ja, die kennen mij ondertussen. Dus, Oh. En die weten wat ze duis. ja, ja. Ah, oké. Goh, ik vind het echt fantastisch. Ja, en ik ben dan van die generatie van de Blues Brothers film, hè. En ja, die film is niet alleen ongelooflijk grappig, maar er zit dus ook zo'n misschien wel iets ouder model nog in, maar ja, herinneringen komen tot leven, hè. En nu dat Stig verteld is, was ze er allemaal mee thuis. Wat voor een goed werk. Door kennen nog veel mensen die misschien de ganse dag veel doen klagen nog wat van opsteken. Dat denk ik ook. Ja. Dat denk ik ook. En wat doe je voor werk trouwens, tot Ik slot? werk bij de Wasstraat hier in Beek. Ah, Daar werk ik ondertussen 8 jaar. Ik heb wel een andere opleiding gedaan. Autotechniek. Maar mijn baas wil ik toch even hebben. Dus daar ben ik gebleven uiteindelijk.